winterjas mooi weer aan, de sjaal mooi weer om, de moedse mooi op. Nou, steeds maar het wordt gewoon koud en het zal ik skraal omvielen. Die het joert hoe daar ik al wat, terug de onhellende wind. En dan hebben we het over bewolking, we hebben het over sneeuw, we hebben het over het weekend waar, te beginnen met joen en vannacht. Wel, bewolking, ik wil een peer opklaringstemperaturen zomaar bij de -1 of -2 graden is lichte frost, maar die bewolking had de oerhoorn en er kan joen wel eens even wat lichte sneeuw vallen, wat kraakjes zeg maar. En de wind matig uit het oosten waai, misschien nog vrij krachtig in het kust- en waardgebied. En dan morgen een schrale dag, maar bewolking misschien een beetje zinnen, maar let er op het dag in de rim van de middag in de joentijd toch ik kans op sneeuw, je geldt vooral voor het westelijke pad, het noordwesten, het waardgebied en het zuidwesten van de provincie. Hoe daar is dan 2, misschien 3 graden boven 0 en dat is het dan extra wat. En de wind die maakt het van het gevoel nog volle kouder. Die komt uit het oosten waai, matig en vrij krachtig, kustwaardgebied op rond te krachtig, krijg 4 van 6. Ja, dan viel het echt koud hoor. In de nacht -2 graden lichte frost. Sneeuw, en daar maar ja, de zinnen er even wat bij, maar bewolking, maar temperaturen ik weer om bij de 2 graden heen. En de wind uit het oosten en het zuidoosten. En die is matig en vrij krachtig. Viel nog altijd een koud aan. In de nacht lichte frost. En dan zetten we terug naar manje, 10 en maandje. Dan hebben we toen 3 winterdagen met temperaturen 1, 2 of 3 graden boven 0. In de nachten lichte ontmatige frost, -4, -5. Misschien op plakken wel 6 graden frost. En dan is het gewoon winter, maar wel droog. We met hem aan, maar weer even in het waarsje.